Hallo, mijn naam is Lorna Wall. Ik zie de vrouw te prediker John Wall van Lebenswasser. Welkom te part 2 van mijn levensgeschichte. Vijfmaal red ik een beetje van ons leven, vandaan als John en ik ons bevrieden werd van Deo. Ik red besonders van waar God ons naar verschillende steden geroepen had. Van Deo wil ik een beetje vertellen van wat ik als mama doorgegaan zie, wien ik mijn zin of aanzien Steve door hem dood verloor. Eerstens, Steve wordt ons am 24. April 1926 in Canada geboren. 3 maanden nadat we naar Canada getrokken waren. Hij was op als een gezonde kind en hij gleicht zeer sports te spelen. Als hij nog zeer jong werd, gleicht hij al zeer muziek. Van 3 jaar oud maakt hij al zijn ene drumset. Als hij in klas 3 werd, dan neemt hij gitaarlessons en heeft dan veel gitaar gespeeld voor het eeuwige part van zijn leven. Hij gleicht ook zeer te zingen. Dat speelt zich zo, hij weer immer verab voor zijn Allah. Hij vangt tijdig aan naar de school te gaan, tijdig aan uit te schaffen, tijdig aan dat worshipteam te leiden aan het kerk. Hij bevrijdt zich tijdig, wordt tijdig in kerk leren en hij verlaat deze wel tijdig. Als Steve geboren werd, dan had hij een beetje een hartmurmur. Hij had een kleine lach aan zijn hart. Als we dort antwoordden, als hij 2 weken oud was, dan wonderden we wat dat would meinen. Would hij opwassen kunnen of niet? Maar dat wordt aan je opzet gehouden over de nächste meerdere jaren. En over dem weer dat lach zo weer toegehouden, dat de dokters zeiden dat zal Steve later eenmaal baderen. En ik geloof dat heeft ook niet. Also, dan bij klein wonderden we manchmal, als hij wat groot wordt. Maar nu, dat hij zo weit uitgehaald wird en in zijn beste arbeidsjaren wird en moutig voor hem Herrn schaffen deed, nu hadden we niet meer zo leicht aan gedacht, dat hij met eenmaal zo hastig kan weg zijn. We werden beschäftigt met ons huisbouwen. En Steve wird ganz damit aan en kwam mij mal checken wat het alle wieder kwam. Maandag, den 22. juli 2019, was mijn man John zijn Geburtstag. Ik had middagruid gemaakt en Steve kwam ook van de arbeid te met ons alle tot middag gaan. Namiddag voor John vergeschaftet zum wat holen voor de arbeider, wat we aan ons nieuwe huis schaffen deden. Dan zei Steve, nou, wanneer du schaffen voort, dan voer ik ook terug naar mijn office. De nächsten morgens, juli den 23. vloog Steve met een kleine airplane met. Als zij een eindje aan de lof waren, dan valt de airplane terug af en Steve werd voetstoot. Bestemd kan ik dat niet zo leicht voeten, dat het nu zal zo zijn, dat Steve eenmaal meer wat te mij zeggen wordt. Hij wordt mij eenmaal meer komen aanvoeten en zeggen dat hij mij goed wordt. Hij wordt eenmaal meer in WhatsApp checken, wat hij gewöhnlich aanvangt met hey mom. Ik wil hem eenmaal meer zijn dat worshipteam aanleiden en ook een persoon aan hier hoe krachtig hij door zong. Ik ken Steve dat hij nu voor immer bij Herrn is. Maar ik had me dat niet den weg voorgesteld dat hij wordt voor mij bed door zijn. Ik had hem sogar allemaal eier gevraagd, wanneer ik met hem wordt weg zijn, als hij wordt op mijn begrafenis dat zingen leiden.
En ik zei dat zal een celebrering zijn. Met eenmaal haast ik dan weer het weg. En nu probeer ik mijn part te doen om zijn begrafenis een celebrering te maken. Midden aan dat grote treur, weer dat zo'n grote troost voor mij, dat ik wist, hij weer niet door waar hij hier had aangewild. Hij weer mij bloos een bed verop gekomen. En wanneer ik zei een bed, dan moet ik überhaupt toestaan. Dat heeft zich al lang niet helemaal bloos nog een bed gevoeld. Dat zijn nu in juli 4 jaar van Daniel Steve en zijn himmlische heimat terug. Ik had me dat bloos eenmaal voorgesteld dat dat treuren wordt zo lang aanhouden en zo lang zo weit doen. Wanneer ik dat zei, dan wil ik überhaupt goed zeggen dat we al veel heilung gekregen, waarvoor we zeer dankbaar zijn. Ik heb dat treuren veel vergelijkt met walen en meer. Ik zei manchmal dat is een beetje zo als wanneer de grote walen even meekomen en me met en meer aanrieten. Dan moet ik paddelen doen om zijn ware naar de kant te komen, dat ik niet verdrink. Ik heb manchmal gezegd dat eenmaal kan ik de wal al zijn aankomen en ik kan me een klein beetje uitmaken daarvoor. Maar het nächste Mal, dan komt de ware ganz onverhofs even mee en slaapt me bloos tegen mij aan. En ik moet ware paddelen doen door niet te verdrinken. En zijn ware naar de kant te komen. Maar God heeft mij geholpen, immer ware bij de kant te komen. Ik zei meermals dat een weg, waar ik dat weet, dat er al heilung passiert is, dat is, wenn de walen die komen, gewöhnlich al niet zo eenrichtig. En ook gewöhnlich zijn het al niet zo'n grote walen als am Anfang. God heeft mij ook zoveel mal zijn schijne, gelotene vrede gegeven, midden aan den groten storm, waarvoor ik zeer dankbaar ben. Ik zie ook zeer dankbaar voor zoals je en alle van God hebben brücken laten, zum Durchsein voor ons durch deze jaren. Mocht God je wirklich segnen dafür, dann sei wir nächstes Mal weiter.